pushen, broezen, strijd. Waarom als je met keertsen begonnen binnen is omdat de PC er uiteindelijk is. Daar kun je het seizoen of uiteindelijk je keertscarrière maatje of brekken. Ik denk dat dit de spannendste PC ooit werd. Meneer de Sterpste, daar komt er. Op die Soisfjouwer, brengt de bal voorin. Oh, hij zit erin. Het zit er rond te komen, mensen. De PC, 30 juli, weg erbij. De man ben in vorm en die wil ik graag van hem zien letten. Brengt de bal voorin, maar eens Pieter. Ja, de bal boven. De Wiegelbank voor. Ik wilde dat onkomen. De Sterpste weer voorin, Jacob Bas naar achterin. En is de race Pieter hier die de Rutte niet herkent, bloot er een heel iets keertje verhoor. Ja, er zit gewoon alles in. Individueel, teamsport, maalkoor, tactisch, technisch, kracht. Alles komt bij elkaar. De mooiste sport die er is. Dan is er de concentratie bij Johan van Mul die toch een gouden oren neemt. Nou, Wolder zit bal en de bal gaat erachter in de bal. Ja, het is al de winning van Johan van der Meulen. Oh, wat zal derde emotie grut bij wezen. Ik doe hier hoop ik weer graag in de finale te komen. Maar meestal hou ik leren, jongen.